Nou, we staan hier in een Grove Dennenbos. En dan moet je je eens voorstellen dat al die dennen doodgaan. Is dat een realistisch scenario? We houden daar echt rekening mee. Er zijn een aantal modellen die uitwijzen dat dit realiteit kan worden. Dat kan nog een jaar of 40 duren. Je weet het natuurlijk nooit zeker. En we denken eigenlijk, nou dan hebben wij 40 jaar om dat bos erop voor te bereiden dat als die grove dennen wegvallen, dat we toch bos houden. De Nederlandse bossen staan onder druk. Door klimaatverandering dreigen boomsoorten te verdwijnen, met kale plekken tot gevolg. Maaike de Graaf is bosecoloog en leidt ons rond hier in een bos in de buurt van Venlo. En wat je hier ziet, is eigenlijk dat je zo'n 10 centimeter strooisel hebt. Kijk, hier zo boven valt ieder jaar een naald op en dan zie je dat die langzaam gaat verteren. En dat kun je soms bijna bladeren als een boek, dat er ieder jaar laagjes zitten. En wat kun je hier nou verder aan onderzoeken? Nou, waar we heel vaak naar kijken is zo wat de zuurgraad is en het voedingsstoffengehalte. Daar kun je natuurlijk bodemmonsters voor nemen, dat doen we het allerliefste. En die laten analyseren, maar vaak heeft het, als we heel snel in het bos kijken, met een pH-stripje ook al een hele goede indicatie. En dan moeten we toch even wachten. Wat Maaike hier meet is de pH-waarde van de grond, hoe zuur de grond dus is. 7 is neutraal en elke stap naar beneden is 10 keer zuurder. De gewenste zuurgraad in dit soort bossen is minimaal 4. Ja. Dus hij zit hier, kijk, en dan komen we hieruit zo'n beetje tussen de, ik denk, zou me een beetje zo 3,5 geven. 3,5? Ja. Dat is zuur. een lage pH. Dat is een lage pH, ja. Waar heeft zo'n bos nu echt last van? Het heeft het moeilijk omdat het zo schrale condities zijn. Er zijn heel weinig voedingsstoffen al in de bodem. Door verzuring van zure regen en stikstofdepositie zijn die nog verder uitgespoeld. Wordt het systeem nog zuurder, zie je ook dat de omzetting, dus de afbraak van allerlei bladen, steeds langzamer gaat. En er zijn gewoon heel weinig voedingsstoffen meer in dat systeem. Welke voedingsstoffen gaat zijn vooral dan echt schaars? Dat gaat vooral om de mineralen, calcium, magnesium, kalium, Ja. soms mangaan ook, fosfaat, die zijn schaars en stikstof is er veel. Ja, dus het is een beetje uit balans. Ja, het is uit balans. Om die balans te helpen herstellen zijn er meerdere maatregelen genomen. Eén daarvan is het uitstrooien van steenmeel over het bos. Ja, dat is een gemalen gesteente. En dat strooien we uit en dat verweert heel langzaam. En daarbij komen die belangrijke voedingsstoffen ook weer vrij in de bodem. En dan kunnen de bomen dat opnemen. Ja, en dat nemen ze op en dat zien we meteen in het blad eigenlijk van de bomen hoger worden. En als dat valt, dan komt het op de grond en dan krijg je dat het helemaal wordt opgenomen in die voedselkringloop. Dit Limburgse bos is een van de demogebieden binnen Superb. Een Europees onderzoeksproject met als doel het herstellen van duizenden hectares bos in heel Europa. Binnen het project zijn er 12 demogebieden. Silke Jacobs co-coördineert samen met collega's van Wageningen University and Research het internationale project. Ze verschillen heel erg in bosecosysteem en bostype. Dus hier staan we in het Nederlandse demogebied en dat is een grove dennenbos. Maar bijvoorbeeld in Duitsland en in Tsjechië gaat het om grootschalige problemen met de bastkever. In Spanje gaat het om problemen met bosbranden en in Frankrijk ook. De problemen zijn dan misschien verschillend. Het doel is overal hetzelfde: toekomstbestendige bossen. En daarvoor willen ze de biodiversiteit verhogen door nieuwe soorten te planten. Hier staan ze. Hier staan ze, ja. Hier staan 5 lindes in totaal die we aangeplant hebben, nog net in het blad. En je kan goed zien altijd bij een boom wat hij gegroeid is. Deze is een hele mooie lange scheut. Er zit altijd zo'n streepje. Ja, dan heeft hij dit het afgelopen jaar gegroeid. En dan zet je ze dus altijd in groepjes van 5, zet je die bomen van één soort bij elkaar. Ja, we doen dat om verschillende redenen. Je kunt het ook makkelijker terugvinden en het is makkelijk beheren. Uiteindelijk wil je dat er één van die 5 groot wordt. Dat die in dit geval als zaadbron over 60 jaar gaat dienen voor nieuwe lindes die zich uit kunnen zaaien. Maar ook voor de houtoogst. Stel je wilt hier nog hout uitoogsten. Als ze met z'n 5 gelijk opgaan, dan stuwen ze elkaar in theorie een beetje omhoog. En dan krijg je mooie rechte stammen en mooi hout. Dus daarom doen we het ook vaak in groepen. En hoe lang duurt het voordat ze
Ja, dat Zo is groot zijn. heel spannend. Ja. Omdat er zo weinig voedingsstoffen zijn, verwachten we dat ze niet snel groeien. We weten niet wat het klimaat doet, dus we zijn heel benieuwd hoe snel ze gaan. Ja, uiteindelijk over een jaar of 20, 25, als er nog meer staan, meer overleven dan 1, dan selecteer je uit welke je uiteindelijk groot laat worden. Ja. Ligt een beetje aan hoe groot en hoe snel ze groeien wanneer je dat doet. Dus dat is ook wel goed om te beseffen. Dat het project is 4 jaar, maar je ziet nog niet de uitkomsten. En waardoor het wel belangrijk is om te blijven volgen wat hier gaat gebeuren. Om toch een idee te hebben hoe deze bossen zich de komende decennia kunnen gaan ontwikkelen en wat de gevolgen van de maatregelen zijn, gebruiken ze in Wageningen een model. Ja, met het model hebben we dus een business as usual gemodelleerd, maar ook een worst case scenario. Waarbij we alle grove dennen laten uitvallen. Laten sterven eigenlijk, vanwege klimaatverandering. Ja. Om te kijken wat er dan gebeurt. En dan zie je natuurlijk wel extreme verschillen. Want als je hier om je heen kijkt, dan zie je behoorlijk wat grove dennen staan. En dat was ook eigenlijk om te laten zien wat is nou het belang van nu al ingrijpen met andere soorten. Zodat het bos gevarieerder wordt. En wat zien we bij andere Europese bossen? Als we kijken naar Tsjechië en Duitsland, en waar we dus ook het model gebruikt hebben voor de modellering van de demogebieden, dan zien we dat daar op grote schaal dan al fijnspar uitsterft. Dus daar moet al ingegrepen worden met andere soorten. En dat doen ze dus nu ook. En dan zie je grotere verschillen qua soortensamenstelling. En dat heeft gewoon tijd nodig om weer terug te komen, eigenlijk om weer terug te groeien. En wat hebben jullie eraan om met zo'n groot Europees project mee te doen? Ja, dat ligt op verschillende vlakken eigenlijk. We zouden dit nooit uit kunnen voeren zonder de hulp van Europa. Dus we hebben heel veel maatregelen kunnen treffen, 100 hectare. En daarnaast, ja, wat ik ontzettend leuk vond, is dat je mensen uit andere landen ontmoet, ook bosbeheerders en ook de praktische bosbeheerders, niet alleen de wetenschap. Ik weet niet wat wij in de toekomst waar we tegenaan lopen, maar we kunnen nu gewoon een vraag in de groep gooien. Hebben jullie hier wel eens mee te maken gehad en hoe lossen jullie dat op? En ik denk dat dat heel waardevol is om even verder te kijken dan je eigen lokale of nationale gemeenschap. En hoe hoop je of hoe denk je dat het er hier straks uitziet als je hier over 50 jaar rond zou lopen? Ja, dat is echt een heel moeilijke vraag. Een beetje koffiedik kijken. Maar wat ik hoop is dat we hier dan door een veerkrachtig bos lopen waarin die soorten die we hebben aangeplant een plekje hebben weten te vinden. En dat dat bos zich kan passen aan de omstandigheden die er dan zijn. We weten natuurlijk echt niet hoe het dan is, maar ik hoop dat dat bos dan zichzelf eigenlijk zoveel mogelijk natuurlijk weer verder kan helpen. Vond je dit een interessante video? Geef dan een like of laat een reactie achter, zodat meer mensen deze video vinden. En wil je vaker onderzoeksverhalen van Wageningen University Research zien? Abonneer je dan op ons kanaal.